Voor Janneke. We gaan als eerste gaan we de kleur bepalen van de foundation. En de kleur van de foundation die gaan we altijd bepalen aan de hand van ja, eigenlijk de halslijn. Want als ik dan een foundation gebruik en ik pak de kleur van de halslijn, hoef ik de hele hals niet te pakken. Dan blijf ik ook als het ware, hè, blijf ik schone kleren houden. Hè, wordt de kraag niet vuil. En dat ga ik doen dus inderdaad door als het eerste te testen. En ik heb hier, we hebben vijf kleurtjes hebben wij in het pakket. Ja, deze twee vallen sowieso af. Deze valt ook af. Dus die gaan we ook niet gebruiken. Dan blijf ik als het ware met twee kleurtjes zitten. Kan je ook mengen? Je kunt ze ook mengen met elkaar. Alleen moet je dan meteen genoeg mengen. Want doe je te weinig, ja, dan heb je natuurlijk ja, kleurverschil. Even kijken, het sponsje mis ik nog. Heeft iemand een sponsje om dat te brengen? Ik ga deze heel eventjes aanbrengen. En dan valt deze al inderdaad al weg. Zien jullie dat? De kleur? Ja. Mm-hmm. En dan pak ik heel even de andere kleur. Dankjewel. En dan pak ik deze heel eventjes. Welke is beter? De eerste. De eerste, hè? Dus dan pakken wij die kleur. Dat haal ik eventjes weg. Tijdens het examen mag je even testen, toch? Zul je moeten. Oké. Okay. Ja, dus... Ik zet hem wel dichtbij, hè, anders vergrijp ik me misschien. En ik pak dan een kringetje. En ik ga dit zachtjes verdelen over de huid. De kaaklijn, daar stop ik en dan kan ik hem wel zo uitstrijken. Ik verdeel hem helemaal over het gezicht. Ik wil nergens strepen hebben. Op het examen hoeven jullie niet te camoufleren. Geen foundation. Alleen foundation. Oh. Geen ballen wegwerken en zo. Nee. Nee. Want zou je dat inderdaad met een groene kleur doen en je doet het verkeerd, dan krijg je dus inderdaad een heel vlekkerig gezicht. En voor het examen zou ik zeggen van ga op safe. Met een groene camouflage kun je dus rood inderdaad weg camoufleren. Het risico is dan wel, als je dan foto's gaat maken, dat je dan inderdaad een hele doffe, ja, dode kleur gaat krijgen op de foto's. Dus vandaar dat we nu niet gaan camoufleren. Dat is een vak apart. Boven ooglid doen we ook niet. En elke keer weer tot het nulpunt. Naar controle. Volgende stap is de losse poeder. En de losse poeder die fixeert de foundation.
Ik heb de plastic van de helft al weggehaald, opengeklapt. En dan kan ik de losse poeder pakken. En de losse poeder zorgt ook inderdaad dat het glanzende effect weg is. Ik zet hem heel zachtjes op. Ogen dicht, alsjeblieft. Ja, dankjewel. Dan gaan we naar de rouge, naar de blush. En dit is ons kleurenpalet. Zelf zou ik voor deze kleur gaan. En ik pak hem heel eventjes op het moment dat ik hem dus op wil brengen. Sla ik hem eerst een keertje af, want anders valt dat misschien of druppelt dat ergens anders op. En ik zet hem als het ware op die kaaklijn of op de jukboog. Heel even wat ronddraaiende bewegingen. En ik trek hem altijd ietsjes omhoog. Dan krijg je niet zo'n hele strakke lijn. Dit is wat we liggend doen. Dan brengen we het model omhoog. Ja, dankjewel. Dan mag je even zitten. Een van deze is overleden. Of niet? Nee. Gaat deze de ook leden? Nee. Dat gaat door de warmte gaat dat inderdaad kruipen. Okay. Mag je achterover liggen? Zo ja, dankjewel. Dan hebben wij een. Even kijken. Wenkbrauwpotlood. Ik pak een tissue. En dan wou ik dat. Kijk, en dan heb ik ook inderdaad een steunpunt. Ik kan mijn make-up ook niet meer verknoeien als het ware. En ik ga als het ware hele kleine streepjes zetten, mijn wenkbrauw. Als het ware aanzetten. Heb je iets te veel gedaan dat je denkt, oeps. Dan hebben wij waterstofjes. En dan gaan we die op die manier weghalen. Dan hebben we een oogpotlood. Verplicht op het examen. Mag je inderdaad het oog dicht houden. Ik zet hem aan. Oogpotlood kun je dus langs het randje aanzetten. Je mag het hele oog doen. Ik doe altijd gewoon de helft van het oog. En hier maak ik altijd een heel klein driehoekje. Dat driehoekje kun je uitborstelen als je wilt. Als je een heel klein driehoekje maakt, mag je de oog open doen. Dan zie je als het ware dat het oog gaat liften ten opzichte van het andere oog. Zie je dat? Ja, mag je de oog weer dicht doen. Ik heb heel even gekeken van hoe ver mag ik dat driehoekje zetten. Mag ik het oogje open doen? Ja. Mag je het oog ophouden? En dan ga ik aan de onderzijde. Ook hier kun je zeggen van ik ga het oog helemaal dicht maken. Maar dan ga je als het ware het oog kleiner maken. En als je het inderdaad op deze manier houdt. Hij vlekt heel erg deze potlood. Dus gewoon een klein kleurtje. Oogschaduw. Heel vaak wordt gewoon donker onderaan gebruikt en licht boven.
Het is gewoon je fantasie. Je moet wel twee goede kleuren laten zien. Dus twee echte verschillende kleuren. Ze heeft nu op dit moment groen aan, dus je zou voor groen kunnen kiezen. Ja, je hebt groen aan, dus dat zou kunnen. En dan heb je gewoon twee kleuren die je... Wat lief? Bruin bij haar, omdat ze met donkere haar... Ja. Deze? Die. Ja, kan ook die. En die, ja. Dat zou kunnen, hè. Eens kijken. Nou, ik ga het gewoon... extreem doen, hè. Weer afkloppen. Mag ik het ogen dicht doen. Ik heb mijn watje weer voor mijn oog, voor de handen te beschermen. En je ziet, ik heb een hele donkere kleur gepakt, terwijl die op de ogen best wel meevalt. Dan pak ik een lichtere kleur. Ze vindt het allemaal spannend, hè, Jessica? Nee hoor. En dan ga ik hem op die manier als het ware vervagen. We hebben een hard penseeltje. En met dat hard penseeltje kan ik heel eventjes mijn potlood als het ware uitvegen. Wil je strakjes smoky eyes maken? Dan vraag ik het model of ze de ogen wil openmaken. Maak open, ja. Iets, ja, en dan ga ik eigenlijk als het ware, ga ik hier wat streepjes neerzetten. Wat kleine streepjes. Mag je de ogen weer sluiten. Kijk, dan heb ik hem als het ware hier aan staan. En met mijn penseeltje kan ik die dus weer inderdaad uitstrijken. Maar als je dus die smoky eyes niet wil, zet je dat streepje dus niet? Nee. En dan ga je hem ook verbinden met het onderste gedeelte. Het is gewoon even dat je zegt van, nou, ik kan er eigenlijk alle kanten mee op, hè. Wat lief? Dan gaan we lippenstift aanbrengen, maar ze heeft uitdrukkelijk gezegd dat ze dat niet wil. Nou ja, dat gaan we dan ook niet doen. Als ik lippenstift ga gebruiken, dan pak ik mijn lippenstift. En ik ga nooit, dat gaan we niet doen, hè. Wat we dan wel gaan doen is dus inderdaad met een spatel. Ik heb nog een spatel, pak hier even met de spatel. Haal ik er dus inderdaad wel wat vanaf. En dan kan ik met een schoon kwastje, kan ik dus haar lippen gaan inkleuren. En als ze heeft gezegd, dat wil ik absoluut niet. Nou, ik heb haar lippen ingekleurd. Op dat moment ga ik ook weer die lippenstift als het ware afstempelen. En dat doe ik dus inderdaad, dat ik zeg, want ik leg de tissue hier neer. En ik rol hem op die manier af. En dan heb ik als het ware de lipstift afgestempeld, waardoor die ook veel beter blijft zitten. Ik kan er eventueel een tweede laag op zetten, waardoor die nog beter blijft zitten. En dan zou je er eventueel een glans op kunnen zetten. Je potlood hoeft niet, hè? Een potlood mag, is niet meer verplicht.
En poeder over de lippenstift en dan nog een laag. Dat doen ze ook vaak, toch? Dat mag. Ja, want je hebt die losse poeder. Maar je zou ook een Evian spray erop kunnen zetten, hè?